Kick it! It's just jealous, it's the Beach Boys! Hallo, mijn naam is Patrick Prinsen. Ik ben ook een enorm liefhebber van duiven, met name de Arabische rassen. Ik heb de Bayreuther wamduif, die heb ik hier eentje in mijn hand. Ik heb Marwadi, Mazuni, Abbasi en Shafar. En daarnaast fok ik ook vrij fanatiek met Laudino's. Ik ben ook lid van de SIS. En heb ik nog enkele koppels Calebacks. Ja, ik vind vooral het type duif. Het is een grote duif met een forse kop. Mooie rode oogranden. En die aftekening van die witte vleugels. Dat maakt ze interessant. Nou, de forsheid, hè? Dus de volle kop. De volle ronde kop. De mooie wam. Als je ziet, echt een volle wam. Ja, het is gewoon een hele statige duif. Hè? In Arabië wordt het ook de koning onder de duiven genoemd. Hè? De Massawat noemen ze hem in het Arabisch. Ik heb ze al jaren terug heb ik ze al eens een keer gezien op Facebook. En toen kwam ik in contact via duivenvereniging Voile-Duc. Kwam ik in contact met Koen van der Steen en die had Syrische wamduiven. En toen dacht ik bij mezelf, hé, dat lijkt wel heel veel op die duiven die ik gezien heb. Maar dat bleek dus toch een iets ander type duif te zijn. En zo ben ik via Koen en een andere vriend van mij, Toon Heesters, in contact gekomen met een fokker in Oost-Duitsland, Valk Busch. En daar hebben we bijna 10 jaar geleden de eerste dieren opgehaald. Dat waren eigenlijk een mengelmoesje tussen de oude Bayreuther en de Syrische wamduif. Dat is eigenlijk meer het type wat in Duitsland erkend is. En ik heb toch altijd gestreefd samen met Toon en met Koen om de forse duiven die je ook op Facebook ziet, de dieren uit Libanon en uit Syrië, om die weer terug te gaan fokken. En met name 10 jaar geleden waren die duiven hier niet voorhanden. En wat natuurlijk wel een bijkomstigheid is geweest van alle Syrische vluchtelingen die we hier in Nederland gehad hebben sinds 2015, is dat er toch mondjesmaat van die duiven naar Europa zijn gekomen. Dus we zijn ook in contact gekomen met Syrische fokkers. En hebben we wat dieren uit andere lijnen, dus de forsere duiven, in kunnen kruisen. Ook hebben we wat Turkse lijnen ingekruist. Dat is weer een ander type wamduif, maar om dan de beenlengte en de halslengte wat extremer te maken, hebben we die lijn gebruikt. En zo ben ik nu een jaar of 8 bezig met een aantal lijntjes om alles bij elkaar te brengen. En steeds, elke keer maken we een stapje. Dus ja, hier zie je dus denk ik al best wel een mooi exemplaar. Ik probeer wel dieren te fokken naar een beeld dat ik voor ogen heb. En daar doe ik ook mijn best voor en dat lukt ook redelijk goed. Ik ben met de Bayreuther al best wel ver gekomen, denk ik. Als je foto's ziet van de dieren van 8 jaar geleden of nu, is dat een wezenlijk verschil. Ja, omdat ik nog aan het opbouwen ben, ben ik begonnen met de stam van Valk Busch. Daar heb ik dus, dat waren dus die mengelmoes van die Syrische duif met de oude Bayreuther. Heb ik bij een Syrische jongen in Mierlo heb ik een doffer kunnen kopen die uit Damascus kwam. Dus echt die papegaaienkop. Die heb ik ingekruist 4 jaar geleden. Samen met een Turkse doffer. Echt een gigantische grote doffer. Met een lange nek. Hoog op de benen. Alleen ja, wel de typische spitse kop zoals de Turkse lijn laat zien. En daarmee ben ik verder gaan bouwen. Dus de jongen geselecteerd die het beste mijn ideaalbeeld weer benaderen. En die weer telkens terugzetten, kruisen en dan zo uitselecteren. Ja. Het is een lange weg, maar ja goed, ik vind dat de weg daar naartoe is zeker zo mooi als het einddoel. Dat is ook mooi. Ja. Dat is eigenlijk wel mooi als je weer dieren in je nestschal hebt liggen en je denkt van zo, dat is weer een stukje beter dan vorig jaar. Dus ja.
Ja, en dit is een doffer van 2021. Die, ja, het typische kenmerk is ook bij deze soort duiven dat ze groeien tot 3 jaar toe. Ze worden eigenlijk alleen maar mooier. Als ze een jaar of 4 zijn, zijn ze op zijn mooist. Hoe ben je met duiven begonnen, Patrick? Eigenlijk al van kleins af aan. Mijn vader had postduiven. Dus, en een oom van mij, de jongste broer van mijn vader, had toen al sierduiven, Brunnerkroppers. En was ook lid van de VCN, de Vliegclub Nederland. Vliegrollerclub Nederland. En die was begenadigd fokker van Dunex, Kelebeks, dat soort zaken. Ik fokte toen in die tijd ook krilletjes in mijn jeugd. De Sieberuitkrillen heb ik lang gefokt. En zo, toen ben ik er ook duiven bij gaan houden. En ja, ook Kelebeks, Burman rollers. En zo ben ik ook in aanraking gekomen met de Adena-wamduif. En heb ik ook altijd met een schuin oog gekeken op plaatjes naar de Bayreuther en de Syrische wamduif. En ja, het leren fokken van duiven heb ik eigenlijk echt wel geleerd van ome Tini. Dus een oom van mij. Ja, daar ben ik mijn jongs van ook allemaal tentoonstellings geweest. En die heeft me ook geleerd van hoe duiven moet overleggen, hoe dat werkt. Waar je op moet letten met jongen, et cetera. Het is eigenlijk een soort Nestor geweest. Helaas is hij overleden. Ja, en ja, nu ja, zitten we in een leuke vriendengroep met een hoop fokkers van Arabische duiven. En enthousiasmeren we elkaar. We steken elkaar echt aan. En we kunnen uren lullen over duiven. Dus, en met name de Arabische rassen en de kroppers, de Spaanse kroppers. Dat is toch wel ons dingetje, denk ik. Nou, ze hebben veel raakvlak met elkaar. We houden allemaal van duiven, van vormduiven. Duiven die een bepaald type hebben, een bepaalde uitstraling hebben. Bepaalde grote koppen hebben. Ja. En dan schurkt de Spaanse duif, de kroppers, die schurken echt tegen de Arabische duiven aan. Er zitten heel veel raakvlakken in, ook vanuit de historie gezien. En dat merk je gewoon. Kijk, in Marokko zijn heel veel fokkers die echt helemaal weg zijn van de Laudino, Gaditano, Guineense. Dus je ziet gewoon dat verband met Zuid-Europa en Arabië, dat is er gewoon. Ja. Ja. Ja, dus ja, die Arabische rassen, ik vind het prachtig. En vooral als je bij liefhebbers komt, Syrische jongens die dus doffers hebben vliegen van allerlei verschillende rassen. En dat kleurenspel en die actie, ik vind het geweldig om te zien. Ja. Ik heb gemerkt dat ik vanuit vroeger toch iets meer met show bezig was. Ik heb in het verleden, in mijn puberteit en in begin jaren 20 ook Duitse Modena's gefokt. Maar dat was puur voor die show. Maar dat zijn dieren die zijn al op een hoog niveau. Dan moet je heel veel moeite doen om een 97 punten dier te fokken. En ik ben toch liever aan het bouwen. Dus zou ik maar zeggen, met mindere dieren en door selectief rond te neuzen bij fokkers. Wat kan ik toevoegen, wat kan ik inkruisen. En zo elk jaar door te bouwen en progressie te boeken. Dat is mijn hobby, daar vind ik het mooie eraan. En het mooie is nu ook dat we dat kunnen doen met een aantal mensen die eigenlijk allemaal dezelfde visie hebben. Dezelfde gedachtegoed hebben daarin. En wat het echt mij aanspreekt is dat we elkaar ook iets gunnen. Dus het gaat allemaal in gesloten portemonnee. Zit iemand vast, mist een doffer of duivin of heeft pech gehad. En we hebben iets over, dan wordt het gewoon van de hand gedaan. Gebruik het maar. Geen enkel probleem. Dus ja, niet alleen het fokken van de duiven, maar ook de sociale contacten en de vriendschap die je hebt met collega-fokkers. Dat is voor mij ja, eigenlijk net zo belangrijk als het fokken van duiven zelf. Wij zijn actief als vriendengroep. Gaan we regelmatig naar een markt of naar een fokker in het buitenland. Dus we reizen wat af en dan wordt ook, ja, dat is gewoon echt een stukje mini-vakantie. Ja, en dan ben je dus, dat is echt een vakantie die helemaal toegespitst is op duiven. Ja, dat is gewoon fantastisch. Dat is gewoon echt een leuke invulling. En ja, je kan ook in een café gaan zitten, zeg ik altijd. Maar ja, dit brengt voor mij heel veel ontspanning. Als ik uit mijn werk kom, is het eerste wat ik doe. Dus mijn tuin pakken en ik ga naar de duiven toe. En naar de vogels. Gewoon, als je dan ziet, dan word ik blij van. Ik denk van, potverdikkie. Dit ziet er leuk uit. Dit kon wel eens iets leuks worden. Ja, en zelf fokken vind ik altijd nog leuker als aankopen. Ja. Ja, dus dat is eigenlijk wat voor mij nu de duivenhobby omhelst.
Wat betreft voer doe ik nooit niet zo heel moeilijk. Buiten het kweekseizoen meng ik altijd tarwe door een gewone standaard mengeling heen. Ik voer nu van Robijs de trendmix. En dat is eigenlijk de goedkopere mix van Robijs. Maar ja, ik vind het een heel mooi voer. Ik meng nu in de kweek geen tarwe door het voer, extra tarwe. Maar dat doe ik wel in de winter. En in de herfst doe ik dat wel. Dus dit is gewoon een voer en dat voer ik 2 keer per dag. En dan de hoeveelheid dat de duiven dat binnen 10 minuten op hebben. Dus niet overvoeren, zeg ik altijd. En wat ik in de kweek sinds eigenlijk dit jaar bijvoer, buiten het grit en buiten de zogenaamde Patagoonmix. Dit meng ik door het voer. Bijna elke dag, een beetje door het voer. Ik heb de indruk dat het beter werkt als een potje apart zetten. Omdat er dan op een gegeven moment stof op komt liggen en dat de duiven het niet meer eten. En nu geef ik elke dag een portie en dan is het op. Maar ja, dus ieder doet het op zijn eigen manier. En wat ik ook geef sinds dit jaar is dit. Dit is dus vitamine Ral. En met name de Bayreuther had ik in het verleden dat de duiven zo fors werden en grof. Dat ze op een gegeven moment na een dag of 10, 15 stopten, of de jongen minder gingen voeren. En nu ik dit geef, heb ik de indruk, en ben eigenlijk wel overtuigd, dat de jongen beter doorgevoerd worden. Vorig jaar moest ik nog wel eens enkele jongen bijvoeren met een papje. En nu is dat niet meer voorgekomen sinds ik dit geef. En zij hebben het heel graag. En wat me ook opvalt is duiven die niet in de kweek zitten, die pakken het eigenlijk niet. Dat is heel bijzonder. En ik geef in het drinkwater naturaline. Het is ook een product van Natural. Dat hoef je maar een paar dagen in de week te doen. Een eetlepeltje op een liter. En je zult zien dat die jongen, met name in de schaal, een hele mooie vaste mest hebben. En dat bevalt mij uitstekend. Ja, en dan natuurlijk ook gewoon grit. Dat is bijna op nu, maar gewoon de gewone bekende duivengrit. Bedankt voor het kijken naar deze video. We vragen jullie om de video te liken en te abonneren op ons kanaal. Ook vragen we jullie om een reactie achter te laten bij wie of welk ras we de volgende keer langs moeten.